We zijn nu in Ichtenbergen en van de midden weer de zielerij zelfs op de Tjoekemar. En daar weer het hoesenoffelijk. Welkom bij het Scootjesjournaal. Ja, het scootje van het dag is het dorp Jestermar. En ze toch goed mee in de top van de Grutte A-klasse. Skipper Gerard Adema die zit al helemaal clear hier achter mij op de Gaasterland. En de winnaar van jou, Tom Brundel, hij is Rick. En hij doet hele goede zaken voor het klassement. Hij is de klassementsonveerder. Uw adviseur Klaas Jans, maar hij is helemaal clear voor deze uitsturing. En Ilke, ja, we zijn zelfs heel benieuwd hoe het weer met Walter de Vries. Want die kreeg juist de schrik van zijn leven, doet die mensen niet knapte. Ja, en dan maar je op ziek naar een meest. En dat is net zo heel makkelijk. Nou, ze vonden hem uiteindelijk al. Wie een koord vertillen. Let maar even zien, jongens, dat het er weer helemaal op zit. Dat is de meest van Kees Jonker. Maar die moest het koord vertillen komen. Mijn dieplader vannacht. Hij is hem weer oerbracht en hij is hem weer opzet. Alles weer in de water. En de koe werd heel mooi zield worden. En ja, het zeil kan weer oergooid worden. Dus het is geen enkel probleem meer. Wat die meest onbelangrijk. Dus gaan we naar de wedstrijd. Dan weer een aardig mooie route. Mooie topschool. Dan moest je de route opzielen naar Jesterzee, daar ongeveer in de buurt. En dan mijn hele slag weerom. Het weer een soort Olympische route. Nou, de beste start wie dat zul je van Kees van der Kooi. Lijkt prachtig in de midden. Vrij heug ging dat terug. Die geen enkel probleem van Kees om goed voor te komen. En hij zegt om heen wat er gebeurde. Maar wij zeggen die Jestermadders. Want wat die? Ja, die lijn onder Kees. En daar lees je maar wat te dweilen. En dan mag je zien dat je voortkomen. Dan draaien ze voort. Nou, dat beziek je ze dan. Maar ze komen helemaal nergens te lang. Nou, dit is ik net. Henk rechts. Want die hier in Tubbetiede staat. Dus die moest weer om. Had de oren al aan de gang binnen. En dan weer er nog wat. Ja, deze beide man. Die kwam net bij de heugste tonnen. Dus die moest een slag in de ronde meisje. En Jelle Talsma. Hij zag de kant van de mar op. Nou maar van ja, ik moet maar eens even naar mezelf keerd worden. En maar even beliers want ik moet de ruimte maar ha om zelf te bedenken wat ik al hier misdingen heb. Maar dit weer de goede kant. Romke de Jong die het goed. Lege Waarden die het goed. Tony Brundel die het goed. En Sibo Sisling die het goed. Die ziet het onderin. Ik die hem zo aan de linkerkant dat Kees van der Kooi daar de heugste start had ongeveer. Maar dan show hem dat Tony Brundel heel goed voortkomt. En ja, dat skip is ik wat sneller verzeld. En bijvoorbeeld Sibo Sisling kan er op dit stuit al helemaal net meer aankomen. En ik Romke de Jong die moest beliers gaan. Nou, dan kom je op de heugste tonnen aan. Tony Brundel met Sibo Sisling eronder. En het verschil is, Tony Brundel kan draaien en de tonneta en Sibo Sisling moet ergens een gotje ziekje werd er nog plak krijgen. Want ze komen oer stuurboord verzeld. Nou, Tony Brundel hier dat gotje wel. En dan zien we dat zeker heerschap daar achteraan kwam. Daar kwam Kees van der Kooi aan. Daar kwam Romke de Jong aan. En daar kreeg Sibo Sisling nog eens een plakje. Kan Romke de Jong goed bij de tonnen komen? Ja, die kan goed bij de tonnen komen. Nou, dan kan dat spel los binnen de eerste 5 voet. Zien we verder naar het veld daar wat voet gaat. Naar de leegste tonnen. Zien we het nog even bij Sleert aan boord. Meers we zeilen gooien. Kan dat die meest horen? Ja, ik dit zwipje kan zo als dat ik heel voorzichtig heb. En ze zien mooi van in, maar wel een goede meest werden. Nou, dit is het mooiste zielmoment van de dag. Tony Brundel om de eerste tonnen onder. Ja, ze kregen een geweldige vlager in en dan stiert het zeil nog wat er rond. Nou, dan moesten ze even voeten spelen, maar toen weer dat ik weer kleer verzels. Nou, dan gaat zeker heerschap daar achteraan. En wij verwachten in deze wien, want het begon staren wel meer te waaien, van het duel van Juster weer aan te gaan. Nou, dat zeggen we wel even nee. Maar
Maar bij die tonnen weer verder heel druk al jaar. Slettemers komen op die tonnen. En dan komen per oren tussen. En dan show je hem Asus dat als die Slettemers regong binnen. Dan leidt er onder Jelle Talsma. Hij kan er net goed bij komen, maar hij zit alweer een beetje voorin. En dat is wel aardig, want dan kan je het een beetje nog in het klassement meedoen. Want ooit krijgt die Tony Brundle wel een hele grote kans. Nou, je gaat het veel verder. Ziet de meter komt als een van de laatsten terug en draait weer en dan gaat het hele spul los. Tony Brundle. Die gaat los bij de heegste in het kruisrek. En dan krijgt zeker Heerschop een vlaag van je welste. En dan weet je dat Tony Brundle verder voortrint. Want dat zeker Heerschop de wien net krijgt als juist goed uit jou kan. Hoewel hij had een liets broekreefje. Maar het werd er maar de eerste de waring waar je voordat je weer op snelheid komen. En dat komen ze dan voorlopig net meer verzeld. Nee, deze man, als ze om de heugste tonnen komen, die lezen 4 voor. En die vielen haar redelijk veilig als ze om die tonnen gingen. En dan komt zeker Heerschop der Ases achteraan. Maar die komt al op een mooi eindje. Nee, Tony Brundle is wel aardig gekleerd. Spultjes zit er prachtig op. Dit is zien gouden dij. En dat wit er op dat moment eigenlijk ik wel. Maar ja, je wordt dan altijd weer zenuwachtig als je omsjoggen vanzelf. Want ze komen altijd hudder zodat je tinken. Hij gaat om de tonnen en daar komt zeker Heerschop achter. Daar komt Kees van der Kooi achter. En dat is toch wel een verrassing dat hij daar weg zit en weg bluwen kan. Hij wordt eigenlijk helemaal net onvallen nog. Hij kan het goed voorhouden. En ik Romke de Jong uit het Hutwaard, die zit er nog. En dan komt Sibo Siesling daar bij Henk rechts, die in een reek daar weer kalm is. En ziet de meter gaat doorheen. En dan show je hem het drama van Sibo Siesling. Dat show je hem in 2 karweien Ases. No dit eerste karwei. Komt moeilijk om het tonen. Hij komt altijd door stuurboord en dan krijgt te kwart dat eindje. Ja, en dan show je naar Kees van der Kooi. Dan, ja, dat is de man waar wij eigenlijk nog wel wat van verwachten in deze wedstrijd. Want hij kon wel even oorvallen. Zodat misschien ik nog barren. Even benijd, even omsjen. En dan komt zeker Heerschop eraan. Want die er voorbij ging, maar hier de vak om staag. En ja, dan is het een probleem om de goede hecht te krijgen. En dus kon Kees van der Kooi er voorbij komen. Hij ziet het dus al op het tweede plak. En zeker Heerschop kwam daarachter. Komen de man Romke de Jong nog steeds voorin. Ze letter weer wat ouzakje, maar hij stilde heel kranig voorin. En dat is wel aardig van het klassement. Nou, deze man kwam starig gewoon weer wat naar voren. Dat wie ik wel tijd verzeld dat je scootje van de dij bent of bij je Omroep Friesland maar er een beetje verhaal in zitten verzeld. Maar het weer wel moeilijk. En dan Sibo Siesling. Op een nij Sibo Siesling. Wat had die man een drama. Hij is eigenlijk een van de favorieten uit het joggen. En dan komt er bij die tonnen en dan zielt er boven die tonnen heen. En dan gaan alle meisjes die gaan verder en verder en verder. En dan maak je nog een keer een slagje weer rond. En dan kom je op een van de laatste plakken te zitten. Een troosteloze bende is het aan boord bij Sibo Siesling. Maar het zit ergens tussen de eren. En het had helemaal nog niks met skip te krijgen. Al ga je misschien krijg wel op dit verkeerde zeil erop. Maar dat kan al gebeuren. Maar het zit echt tussen de eren. En dat is wat spietig van deze zaak. Henk Rechts, die komt naar wol naar voren. En die beziekert het nog even op de finish. In de richting van Kees van der Kooi. Die wordt gewoon tweede op die finish. En dan komt zeker Heerschop achterom. En die horen wij in beeld. Maar wij hadden helemaal verkeerd. Want die jaren ze tegelijk juichen. En dan blijkt dat ergens onder u. Daar leidt Henk Rechts. En die wordt treden. En zeker Heerschop die wordt vierde. In een wedstrijd die op het laatst nog een beetje spannend was. Omdat de wien wat veroren. Maar dit is de man waar het Joert alleer om gaat. Zit in het laatste kruisrijk. Zit redelijk rustig. Kees van der Kooi is aan het verdedigen. Dus hij weet wat er hak in. En hij had zijn skipje aardig verbouwd. Deze winter naar de oorvaring in Staveren. En hij weet dat er nou goed mee doet. En hij is Joert de absolute winnaar. Net alleen nog van de Dijprijs, maar ik van het klassement. Tony Brundle, gefeliciteerd. Ja, Ton, hier nou op de Gaafsterland. Wij hebben dat al je zo volgen dit weekend. Denken, ja, hoe is die Ton Brundle nou nog te verslaan? Nou, dat kan alle kanten nog op. Dus er zijn nog 2 wedstrijden te gaan. De beer is nog niet geschoten. En wat is weer? Hoe moeten ze die pakken? Nou, als wij een keer verkeerd starten en we raken weer in het veld, dan ben je zomaar niet weg. Dat heb je al niet gedaan. Het is nog net besloten, maar in elk geval... Bij de start met ze toch niet pakken. Dat is wat. Ja, het is zo. Ja, als je met de start goed weg bent, we hebben het schip goed aan de praat. Als we een goede start maken, dan maken we kans. Ja, dat geldt voor iedereen zelfs. Ja, we zeggen even naar de totale uitslag. Elke site al tweede weer dus Kees van der Kooi.
Op nummer 3 Henk Rechts. Dan Sikke Heerskop, Walter de Vries. Maar die naaie meester op een 5e plek. Romtke de Jong zegde. Centimeter Zonde, Gele Tadema, Scootje van der Dij, 8e plek. Jelle Talsma, een van de favorieten, op een 9e plek. Net zo goed dus Michiel Kalsbeek, 10e. Willem Prins Olde, Sibo Siesling, we zeggen hem achterin. Verrakseljen op een 12e plek. Dan Jeroen de Vos op een 13e en 14e Erik Jonker. Dat jouwt het volgende klassement. De rietsverlies van Tom Brundel vooraan, dik vooraan, ik maar 4,8 punten. Jelle Talsma, die verleert dus behoorlijk wat punten en komt op 13,9. Kees van der Kooi 16,9 en dan bedaar hij al in de 20 punten. Maar Sikke Heerskop op een 4e plek. Dan Gele Tadema 21. En zo gaan we verder naar onderen. Daar komen we op de tweede side. Maar Henk Rechts 23 punten. En zo verder naar onderen. En op het allerlaatste plek zeggen we dan de lege woorden met 44 punten. Dat zijn dan in elk geval de scootjes die het mij doggen. En zo hebben we alle cijfers weer op een rietje. Ja, de dorpjes maar... Het scootje van de dag, Gerard Tadema. Ja, je begon van de morgen als tweede het klassement. Hoe gist er dan de wedstrijd in? Nou, net roos. We proberen elke wedstrijd zo snel mogelijk te zien. En dat we wat langzamer dan de volgende wedstrijd. Ja. En heeft er een verklaring voor hoe dat kwam? Nou, u start weer wat minder dan de eerste wedstrijden. En dan is het gewoon lastig om terug het veld te komen. Maar uiteindelijk ben we net iets ontevreden met uw zaakste plankje om de heklijste lijn. Je heb ik nog de eerste lijn. Dus we hebben nog weer wat opmars maken. Ja, we hebben een pering. Ja, we zeggen hier wat beelden van de wedstrijd. Maar dat zou je dus ik al van net zo ontevreden met een 8e plek. Maar ja, het is in het midden, dat liep me net geweldig. Toen was toch in die top 3 gebleven. Nou, dat is wel het mooiste. Maar door Siels van 14 naar 8, daar ben we tevreden over. Nu start ben we naar tevreden over. De cruiserrek ben we naar tevreden over. Maar ja, maar het moet maar beter. Ja, en je bent net tevreden over, maar wat ging er dan net helemaal goed? Nou, als ik dat nog in wat rijden wist, dan weet ik net verkeerd gaan. Dus dan hebben we jongeren even rustig gewoon uitdenken en door het morgen beter. Ja, ja. En dat zei je al, Ton. Ja, die start is heel belangrijk. Er winnen trouwens ook nog vals starten, Klaas. Ja, de eerste wie valt en de wie Tom bij. Dus die zitten op een punt. Hij hier een gevoel, zei hij, je krijgt hem vooruitsturen en gaat je het mis. Ik zei daar wie die eerste valse start, dan hebben we er wat over van. Ja, wil je opdrunt er aan oor, ja. Maar je zet het er zelf op. Ja. En het was net een cliché wat we krijgen hier, dat Tom zei, de start. Want Ton en zijn bemanning zielen nou zo degelijk en solide. Dat als ze bij de start net pakken, krijgen ze verderop in de wedstrijd net. Want ze zorgen ervoor wat hij oorkwam, die vreselijk skiftende wind. Die ging zo. En ja, dan best een lul als de men verkeerd krijgt. Hij hoorde altijd mooie krappe slagjes koers naar die bovenste tonnen. Het kon hem nooit meer als een 100 meter skillen, maar dan weet hij dat we het win. Maar je moet er dus heel scherp wezen bij die start. Ja, dat in. Ja. Maar punt waar, je moet hem wat uitdekken, je moet hem wat een beetje gemeen behandelen en wat opjagen en dan kan je hem pakken. En dat is het enige. Maar op een andere manier is hij nou gewoon even, krijgt even wat toeker. Ja, dacht ik of net? Ja, heel veel toeker dat wij ben, ja. Ja. Nou, tenminste niet hoor, ja. Tenminste, Joert dan even. Nou, Juster. Ja, dit is hele weekend. Maar je zit ik 20 jaar scootjes heel ervaring. Ja, nee, niet te weinig. Ja, hey, want Ton, hoe is het dan als klassementsleider de wedstrijd in? Dan is het gevoel dat het fout ging. Waarom dan? Ja, ik had niet zo'n goed gevoel vandaag. Nee? Nee, heel apart. En waar verneemt dat dan, hoor? Ja, dat kan je niet verklaren. Nee. Maar goed, dan pakt het zo uit. Ja, dus dan moet je alles maar weer uit je kop zetten. En, allemaal, Je moet gewoon altijd een heel slecht gevoel hebben, want dan was de eerste. Ja, nou, dat weet ik niet, maar... Nee, maar soms ik had een dat vreemd zo. gevoel. En ja, dan pakt het wel goed uit. En dan moet je hebt wel eens wat van die dingen in je kop zitten. En dan moet je dan uitbannen, klaar. Ja. Nou, ja, het is natuurlijk best wel spannend allemaal. En ja, je gaat voor een kampioenschap en we staan er hartstikke goed voor. Maar morgen kun je gewoon een protest krijgen of je wordt weer in de vernieling gevaren. En zijn de rollen weer omgedraaid. Ja, dat is natuurlijk altijd Dus, zijn zielerij. wij zijn wel heel blij als we nog weer een keer kampioen kunnen worden. Want ik ben ook geen 18 meer. Dus, Oh, dat is ook wel mooi. ja, dat zou ik nog fantastisch vinden. Want hij stelt van diezelfde, dat zij de opvolger met nog haast eens een keer komen? Of Nou, dat nog niet, maar hij zit er wel aan te komen. Ja. Oh, Ja, dus die wordt het ik oor ga hier nog een paar op. jaar door als ik gezond blijf. Oh ja. Maar, Is dan even een plan van. Dus er zit 20 jaar zielervaring tussen. Nou, een jonge man. Ja, dat snap Ja. ik. Ik ben net op de tussen gezet, maar... Maar in elk geval, dan binnen als je dan Ton Sielensje zo van, er zit nog volle meer ervaring bij zo'n. Nou ja, daar zit wel meer ervaring bij, absoluut. Dat ben ik cijfers vrij duidelijk hoor. Ja. En, Maar Gele, geest ik naar wat hij dan oors doet als jemme.
Nou. Systematisch, zeg maar, dus een sportman, je hem analyseren bij korfbal, dit en zo. Dat is dat bij het zielmek. Ja, tuurlijk. En zo'n Ton die ziet voor het eerst cruiserek in de goede slagen. Ja. En dat door de buis een cruiserek en dan lijst er 4 achter en dan heb je weer wat kleren. Maar het weer wat smullen. Als just wat hij doet, ja, ik soms wel vreselijk. Maar bijvoorbeeld zijn Kees van der Kooi achter hem te houden. Doet die man zo, doet hij zo. Doet die man zo, doet hij zo. Hij, constant is hij zo aan de gang. Ja, je zoekt hem soms een scoopje aan. Maar het is wel heel effectief. Hè? Ja. Maar als voor een lijst, dan kist dat ik doen. En als het Ja. achter een lijst, dan mag het oors dan om het Dan voorbij mag te het komen. oors. Ja, Ja. maar dan heb ik maar al die oren te maken vanzelf. Ja, Ja. Walter de Vries, wie de joet weer bij, dat weer nog een heel verhaal van de Merst. Waar kwam die bij? Ja, als ik het nou goed heb, dan kwam die meest oorspronkelijk uit Italië. Die wie maken voor een plezierjacht. Die man woont net, hè, die had hem saar rapido veromstuurd. En naar Engeland, Kees Jonker komt voor houtprijs krijgen. Hij had €500. Dan weer een timmerman Kramer. Die had er een mooi meest van gemaakt. Het bijzondere van de ding is, er zit net een staagbocht in. Oh. Dus hij stiet uit hemzelf op een goede spanning. De spanner kan er nooit uit klappen. Dat is ik het extra voordeel. Want hij stiet gewoon rechtop. Ja. Want het is Colombiaans pijn, heb ik me verteld. Oké, ja. dat is heel mooi En dat hout. is het Heel stiefste hout speciaal. wat je vinden kan. Ja, Dat is een hout. houtkenner, dat is mooi Ja, hout. nee, dat is heel mooi hout. Ik heb de mast gezien voordat hij hem er eigenlijk een echte mast van zou maken. Want het was een giek. Ja. Wie een giek? Ja, dat was een giek. Wat een grote giek dan. Ja, dat was een hele grote jacht. En Heel groot, die ja. hebben ze opgezaagd en hebben ze een hele mooie mast van gemaakt. Ja. Ja. Dus, En die wie dus van het scootje de drulpalen, begreep ik. Ja. En dan past dat net altijd samen maar even. Hè? Dat nee, is, want ze moeten, het is een groot schip van Walter, dus je moet ook een lange mast hebben. En ja, dat past er gelukkig voor de Ja. jongens. En het punt is, de voet moet in de koker passen. Want als je dat kerst net aan begint te schaven en te skeren, stel dat hij de krek net in past, dan is het jammer. Dan kan het kerst hem net meenemen. Nee. Nee, Tondo heeft Vlien hier die gigantische onvaring gehad. En daarna is het scootje opknapt. Ja. Helemaal. Is hij nou eigenlijk er beter van worden? Of kun je dat ik er net Nee, zeggen? daar wordt er nooit beter van. Nee? Nee. Ik heb nog een week van tevoren nog gedeeltelijk de roef moeten betimmeren. Die was ook, alles lag eruit, de plafonds. En ja, die stelt het een beetje uit, maar we hebben er alleen maar een hoop ellende van gehad. Ja. Dus in feite ben je de hele winter daar ik maar Nee, gewoon niet de hele weg. winter, maar goed, kijk, ik heb mijn werk en die dingen stel je uit. Maar ik ben er alleen maar druk mee en zorgen dat het spul goed komt. En uiteindelijk word je er niet beter van. Hij is nog een paar keer hebben ze hem niet goed neergezet. Er zitten nog wat deukjes in het vlak en daar baal ik wel een beetje van. Ik ben hartstikke gek om mijn scheepje. Ja. Maar hij spoort dus nog wel. Want dat Ja, heeft maar dat moet toch niet mee gaan tellen. Dat moet niet tussen de oren zitten. Dus je moet ook zeggen, jongen, nu is het klaar. Ja. Nu zeilen we weer Maar en je huppa. verneemt wel dat er een nakje Nee, bij nee, je nee, wou nee, met? nee, of- nee, hij is toch best. nee, dat is allemaal wel. Ze hebben het keurig gerestaureerd. Oké, Ja, dat oké. is in elk geval. Nee, dat hebben ze bij Jelle Talsma gedaan en alle lof. Dat hebben Ja. ze perfect gedaan. Het is weer geklonken ook, hè? Nou, en dat blikt trouwens ik, want Ja. je hem nog hield hartstikke goed mee. Ja. Het bemanningslid van de DAI is het zusje van de skipper. Ik ben Sjoukje Tarema en ik ben bakboord Zwitvrouw op het dorp Jestema. Ik ben 15 toen ik voor het eerst meeging. En wat vind je er leuk om? Ja, eigenlijk het hele pakketje. Het is wedstrijdzielen, het is de natuur, de cultuur van het scootjesielen zelfs. Nou, wij zielen voor een dorp, dat maakt het ook wel heel mooi. En ja, het team on boord is, je houdt wel je houdt wel een kick om hier hoe die markt te zielen. Je bent de zus van de skipper. Hoe is dat? Ja, net als andere bemanningsleden, denk ik. Onboord ben ik gewoon een van de bemanningsleden en ben ik net Geel als die zuske. Je houdt toch wel iets extra's dat je hele familie erbij is. Hey, Geel en Douwe ben aan boord, mijn heid is aan boord en mijn man die zit op valskip en die mist die seconde van de zielerij. Dus dat is wel heel mooi. Ja, Sjoukje zat huis Gele van het jouwt wel iets extra's. Dat je zeg maar, die broer is erbij, die hart is erbij, zuske is erbij, Ja. Mem volgt alles, Ja. is er ik bij. Ja, Ja, dat is toch wel speciaal, of ja net? tuurlijk. Dat is heel, natuurlijk is dat speciaal. Maar ja, je doet maar een hele ploeg en dat je familie erbij wezen kan is alleen nog maar mooi. Ja. Hoe komt het dat je hem al eens in die scootszielerij zit? Dat je hem daar zo gek van wordt binnen? Nou ja, we zijn er dagelijks alleen mee besmet, denk ik. Dat is, Oh, dat ja? is iets wat je krijgt en dat krijg je mij en dat vind je mooi en dan geef je verder in. Ja. Want Jester Maar, wat heeft Jester Maar nou maar dat scootjesielen? Hè? Ja, dat vind ik een heel bijzonder verhaal. Met Gele is juist maar eigenlijk weer wat wekker maken als scootjedwarp.
Want dat weet voor hen, weet een van de centra in Friesland. Dus op een reis van Burgum naar Greensland kwam toen kort vertellen, is jeder eerste maar. En dat weet centrum. En dan zitten de goeien, de bomen en de boop lie daar en meerdere prijswinners. Maar het weer vergeten. Glorie eigenlijk. En je zei beginnen en dat dorp lebt daaromheen zullen we een beetje op in toerisme. Ja. Maar hoe kom je bent gewoon walmeester? Ja, we zijn wel walmeester. Nog hebben we verder in de familie nog wel mensen die ooit op het scootje zield hebben en ik de kost mee vertellen moesten. Maar ja, mijn ouders gingen bij het scootje zielen deel. Met name eerst bij de SK's en later werd mijn heid bemanningslid bij de IFK's. En via Koos de Vrezer, Henk Recht, bij Weerkamer, waar we nu binnen. En zo dat het mooi is, dan zijn gemeente stapt erin en die organiseert een scootjeszielen op Burgermermaar. Nou, het wakker oudlast, maar goed, ze houden de kappen naar weer voor. Nou ja, het hiet net weer nog een keer oudlast worden, maar het gevoel. Maar het scheelde net vol, maar die in de wedstrijd hebben we toch gewoon. Ja. En dat toch jou dat extra fleur ons aan het dorp. En dat is toch wel mooi. Ja, en je krijgt ook van elkaar om het dorp erbij te beloeken, hè? Hoe doe je hem dat? Ja, nou, ja, toen we begonnen binnen hebben we zijn van, dan willen we het goed ompakken. We hebben goede meesgenomen zijn, het dorp erachter, donateurs erbij, sponsors erbij. Goede mensen uit het dorp en dan, nou, als je dat het echt lebt en dan direct nog wel wat mogelijk om het scootje direct deel te zetten, zouden we dat graag willen. Doutzen Kroes is een sponsor. Ja, nou, dat wil je nog meer. Nou, en hoe heet hij? Waar u zijn rechter? Oebele Brouwer. Ja? Ja. Nou, de mensen die er binnen, die er enthousiast voor binnen, die hebben op een goede plek gezet. En dat zak hebben we met z'n allen een prachtig evenement qua scootjeszillen vanuit Jestermarga. Ja. Ik denk dat dat vlag, nou, je hoort misschien net, maar van een week zullen er wel wat vlaggen hier en daar hangen. Nou, sterker nog, er is al een huldiging gepland, hier we begrepen. Oh, dan moet nou een beetje... Ja, er moet nog kampioenschap komen, maar... Nou, dat zal wel dreven worden, maar we proberen wel zo heel mogelijk eindig in. Maar met name het enthousiasme vanuit het waarbij, dat is ongekend. Ja. En toen is dat in de Gasmarixa? Ja, als we kampioen worden, dan komt de fanfare erbij en de sleeboot op de fanfare. En, hij is er al helemaal zin in. Ja, ik teken ervoor. Ja. En we hier te krijgen horen de hele familie Tadema. Daar is die dochter Rosalie ik aan boord. Die is nou even net. Nee, ik heb net een kleine gekregen van een hartstikke mooi mannetje. En mijn jongste dochter Lisette, waar het schip naar vernoemd is, Lietse Lies. Ja, die zit in de roef. En die nu verzorgt de schoot in de natte gebeuren, zeg maar, het water. Ja, die is ook bloedfanatiek. En mijn schoonzoon zit ook aan boord. Die kan er heel goed bij hebben natuurlijk. Het is allemaal hartstikke leuk. Het is ook een grote familie. Maar dus eigenlijk is dat, maar hoe belangrijk is dan dat de familie er extra bij belutsen is? Het is dus net zo van Doog is te ziel en iedereen is dat nou tot succes, joh. Wij hebben een camping en ik heb heel veel gasten van, die op de camping staan. Die zijn bemanningsleden al van het begin van het eerste uur. En wij meezeilen en dat is zo gebleven. Dus het is eigenlijk, iedereen leeft er mee en dat is een hele grote familie. Ja. En we hebben hartstikke gezellig, na de wedstrijd ook. Dus we maken er ook een leuk feest van. Want je moet voor je plezier zeilen. Hè? Dus prestatie is meegenomen. Ja, en we hebben nog eens een keer een reportage maken bij die vrouw. Want die runt aan de tent nog even, hè? Ja, ik moet een petje af van mijn vrouw. Want die moet alle zaken runnen. En die is daar continu mee bezig. Ja, maar dat is toch fantastisch als het zo kan. Ja. Maar alleenigheid net, je moet ook wel machinaal aan, want dat is wel duidelijk. Nog even over het kampioenschap. Hè. Die hebben aan het begin van de kampioenschap een akkefietje aan bij Henk Rechts. En dan vallen de woorden. En dan denk ik van ja, dan zeg je wel dat het al je heel erg diep zit en dat de emoties ik heeg oprennen. Is dat ik zo? Als het mooie van sport is dat de emotie die erbij zit, die maakt de sport mooi. Want dan ben ik sportman, hè? Dan ben je een goede kortballer. Ja. En zo die emotie, wat ik zei, die maken het mooi. En ja, natuurlijk, je hebt wel eens naar een fietsje, maar dat je er samen nergens ik nog zijn, denk ik. Dus, Nee, Gele. Nee, is dat klaar? Als vijand van elkaar over, als een leeuw en een tijger. En dan vallen woorden en dan haast een smaad aan, klachten. En dan ben je weer aan het zielen. Nee, zei er is niks meer van Oerblauw. Het is weer voort. Ja, nou, maar als je aan het zielen bent, dan ben je aan het zielen. En dan probeer ik zo snel mogelijk te zielen. Maar vroeger was fetus, dit worden 8 jaar lang.
Dan voeren ze elkaar nog in de burger om wat er achter je link gebeurt. Ja, maar vroeger herinner ik me Klaas, ten oor. Henk Schilde wordt super. Dus en dan laat hem gewoon voorbij en denkt net, ik pak hem nog een keer, want hij had nog wat van me te goed. Nee, mooi dat, hè? Ja. Want in een wedstrijd heb je 180 nou ze passen een beetje op elkaar. Dat wie de eerstvolgende. Maar we hebben ik was man op tafel hadden wie het al meer dan 30 hierlijn, hè? Dus dat ken ik nog. Ja. Maar het feit dat de sportman bist, komt het hier weer te goede als skipper van het scootje? Nou, dat denk ik wel. Maar je doet de dingen op een bepaalde manier zoals je graag wil en met je groep. En wie denken dat dit de beste manier is. Ja. Dan zie je hem even onboord ontwerpen als een geoliede machine. Want je moet natuurlijk wel op elkaar inspelen raadje. Ja, zeker. En dat gaat goed, maar dat kan nog beter. We kunnen wel stapjes mee hier en daar. Dus, Tuurlijk, ik ken dat. Weet je hoeveel stem in het klassement? Even zie je 5e stem. Dus je kan het echt niet op 3 nog kennen, hè? Nou begint de uitsturing altijd maar dat filmpje, maar al die beelden. En er is een heel mooi nummer zit daaronder. En de band die dat nummer speelt, die zit hier achter mij. En zullen dat nou ik weer ten horen binnen. De band heet Brückenbauer.
Nou, je moet het vers wel uitfilteren. Dat noemen we You Make It Sound. Wat voest ervan, Ton? Ja, super live, jongen. Ik vind het fantastisch. Ja, Ja. grappig is, ik kopje dan, ik denk je van, dat is weer al een hit. Maar dat komt dat we het elke dag in het programma hebben. Dat is heel grappig. Zo, Ja, er weer nog een protest. Dat hier ziet de meter Tjen Romke de Jong. En dat is Ouwezen. Dus dan ben we daar ik weer van op de hichte. Ton de heeft Harry Amsterdam aan boord. Hele goede siepe. Hele goede zieler. Hoe is hij als adviseur? Is het... ja, nou ja, daar hoef je niet over te twijfelen. Dat is een van de betere zeilers van Friesland. Maar we hebben bij ons een jongen aan boord die moet opgeleid worden als adviseur. ja. Dus hij is de adviseur die adviseurs Nou, kijk, opleidt. Het is zo. Koen Busker die moet eigenlijk de nieuwe adviseur worden. En Harry die helpt hem daarbij. Maar wij pikken een graantje mee natuurlijk van Harry. Want Harry is een super adviseur. En alles nou ja, wat hij goed doet, dat doet hij goed. Wat hij verkeerd doet, heb je pech. Dat hebben we ook gehad. Ja. Hè, Hij op maakt ook wel eens een Staveren. foutje, ja. Ja, nou, maar goed, zo is het nu eenmaal. En, nou, en wij hebben vroeger altijd Curijn Kuiper gehad. Of vroeger, verleden jaar nog. Maar met die aanvaring heeft hij toch best wel letsel opgelopen. Dan met zijn bovenbeen. Ja, en die wilden het niet meer doen. Dus we hebben besloten in onze voorjaarsvergadering, waar we altijd hebben. Dan evalueren we de boel wat. En dan gaan we de boel weer op de rit zetten. En Ja. zeiden, nou Koen, jij moet ervoor gaan. Nou, en toen kregen we praat met Harry, omdat ik met Harry ook in die stichting zit voor het oude dorp Grauw. Ik zei, Harry, ben je niet een keer met ons mee? Nou, hij gaat al 3 jaar met Jelle mee. Helemaal goed. Hij zei, nou, ik vind het leuk, een nieuwe uitdaging even met jullie mee. En dan gelijk Koen een beetje te pushen. Ja. Dat is toch zet. Maar Christ een beetje nog stil? Of, want Wat, een beetje ja. verdedigender dacht ik dat je hem nou wat meer bereiken en zielen liep het wel. Ja, nee, maar goed. Ik zeg ook, ik pik ook mijn graantje mee. Ja, Ja, zeker. niet de woeste avonturen meer, mooi de kortste weg naar de maar ton. goed, kijk, En- dat moet ook allemaal lukken, Klaas. Dus. Ja, maar nee, maar de Christ ik wat een oren medel van zielen. Dat is vast We nou laten wat juist. iedereen. Ja, maar dat is juist toch dat die wedstrijd zielt ik meer op discussies komen, want het is juist het overal vanzelf. Ja, hè. iedereen heeft een Maar adviseur. het bouwmeester Ja. daar, die Wie is die Marije adviseur, Faber daar. Gele? Mijn broer, Douwe. Ja. Ja. En die houdt die goede adviezen? Ja, dat gaat best. Je Ja. gaat best. Ja. Hey, en volgens die adviezen ik altijd op, want dat is dan altijd wel wat een street lijkt het mij. Zeker dat je broer is, of valt Nou, dat mij? nee, dat mag je net zo goed. Je hebt er even een oor en dan maakt je een beslissing. En de Ja. ene keer pakt het goed uit en de andere keer wat minder. En je Ja. moet ervoor zorgen dat het vaak wel goed uitpakt. Ja, Klaas, als we dan even zoeken naar de 2 dagen die nog voor u lezen, is het al een bekeken zaak? Hebben Ton bemoeit hem er even net mee? Nou, het is wat Ton zei. Hè. Het kan wijs dat je een keer even een verkeerd gevoel of wat. Je hoeft maar, krijgt even bij de start de verkeerde te treffen. Die andere leidt, die zei bliksem, ik wil je net deildruk Ja, dat worden. is Ik wie. jij hem Maar- omheen. En dan is hij fut. En dan heeft er 10 punten erbij met de restaurant weer optellen. Ja. En dan in de laatste wedstrijd helemaal liepen. En dat is juist nou, dat is het bijzondere van dit kampioenschap wie bij Deskers ik. 12 en 1 lezen verschrikkelijk dicht bij elkaar. Die juiste 12e week kan morgen 1 worden. Ja. Die morgen, je wordt 1 is, kan morgen 12e wezen. Dat weet je net. Ton is de enige stabiele factor. Mij Ja, Willem, dus ik de mij enige Willem die- Prins. Die zegt, ja, van de onderste naar bovenste, Ja. moest maar zeggen. Ja. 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 Nou, we zullen morgen en ik zal daarvoor nog even het waarbrug, Jan, op de Lemmer. Het is Westziens, misschien waar. Wat treffen we trouwens, hè, maar het super waar. weer. 26 graden en ik nog mooi wien. Tenminste, dat neem ik aan. Zuid-Zuid-Eerst krijgt shower. Ik hoop dat het door blijft waaien, want de wind blakt. Het moet En wat is doorblijven Gele waaien. zijn ambitie? Wat was het worden? Treden? Is dat best vergeerd? We willen wel morgen weer een goede wedstrijd zien en dan zullen we op Lemmer wel bij weinig. Dat is maakt dan, u net oké. verleden. Nee. Nou, dat zullen we dan morgen. Ik werd in het Scootjournaal. Je moet er al even bij wezen. Deun op de televisie. Om het al je weer. Maarten Meisje. Nog een hele mooie simmerjongzoekseason. Nog even lekker genieten. Want morgen. En windkracht jou, dat ligt het er weer op.